Nou, goedemiddag vanuit Oostenrijk. Wij gaan jullie even meenemen in ons hotel en waar we trainen, waar we eten. En dat doe ik samen met Odi, toch? Yes, we gaan jullie meenemen. Hier kleden we dan om voordat we beginnen aan de training. En daar kan je wat oefeningen doen. Misschien dat Odi even wat oefeningen voor wil doen daar. Ik ben hier niet zo. Doe maar van pas squats, Odi, kom maar. Meestal kan je gewoon infietsen en wat stretchen, want dat heb je wel nodig na de zware trainingen. En dan doe je voetbalschoenen aan en dan begint de training. Dit zijn de ijsbaden waar we dan in zitten. Oh, er zit zelfs nog water in. Het is goed voor het herstel. Ja. Dan moeten we 5 of 10 minuutjes in zitten en dan klaar zijn voor de volgende training weer. Het vullen gaat ook altijd goed. De dokter werd een beetje nat gemaakt, net zoals wij nu. Ja, ja, niet ideaal. Ja, van het trainingsveld is het echt 20 seconden lopen en dan ben je alweer bij de kamers of bij het eten. Ja, we gaan pakken. Misschien kunnen we, zullen we Van der Marel even interviewen? Ja, we gaan even langs Van der Marel. Wat zit nou weer? Heb je nou je zin, Van der Marel? Zeker weten. Als ik jullie zie, dan is mijn dag sowieso. Ja, dit is de manager die alles regelt voor ons, Marcel Mul. Hij loopt snel weg, maar die regelt eigenlijk alles achter de schermen. En, zeker. Het gaat de goede kant op. Heerlijk zwembad, hè? Heerlijk zwembad. Oh, de fysio. Kijk. Het lijkt dat de fysio's altijd heel druk aan het werk zijn, maar zoals je ziet, Philip, is dit onder werktijd? Nee, het is rusttijd, jongens. Tijd om te rusten nu, hè. 2 uur, dus... Het is rusttijd. De fysio die heeft ook rust nodig, toch? Nee, fysio's hebben ook rust nodig, ja. Nou, geniet van je koffie. Dankjewel. Oké, we lopen nu naar het kamertje van Jorrit, de materiaalman. En dan gaan we even kijken hoe hij het maakt. Mijn setje ligt hier, nummer 25. Dat is voor de wedstrijd van maandag. Dit is de tractor van Otman. Gaat hij mee naar de training? Hij gaat mee naar de training. Kijk, daar is Kali, die denkt dat hij dingen moet regelen. Zogenaamd bellen. Dit is de kamer van Urbi. 1-1-1. Laten we even de badkamer zien. Voor mij is hij speciaal, dat Gio per se wil zien. Zo. Nou. Deze badkamer hebben wij dus niet, maar dit is dus de luxe badkamer. Alleen in deze kamer. Het bad is nog niet gebruikt, zie ik, maar het verschil moet er zijn. We zijn nu eigenlijk in de gamekamer. Hier wordt voornamelijk gegamed en heel hard geschreeuwd als er FIFA wordt gespeeld. Even kijken, wie is hier de beste FIFA-speler? Ja, de beste FIFA-speler is denk ik wel Nick Venema. Denk dat je. Ja. Nou, daar ben ik het wel mee eens, ja. Dus jij hebt de meeste potjes gewoon hier? Dat zeker. Vooral met... Kijk nou, dit is dus onze badkamer. Dit is het verschil. Het verschil moet er zijn. Dus, ik moet wel zo okay. Dit was denk ik onze tour door het hotel. We hebben jullie laten zien waar we trainen, eten, slapen en waar we relaxen. Dus hierbij sluit hem af, denk ik, toch? Ja, ik denk dat we alles hebben laten zien en duidelijk, ja. Top. Later. Doei.